De jongeren die op zoek zijn naar een stageplaats, die nu al te horen krijgen, ja helaas, we hebben geen ruimte, want er is geen formatie voor volgend jaar. Maar ook mensen die er al lange tijd zitten, die moeten toch wel vrezen voor een baan. Er heerst onrust op verschillende scholen in Zeeuws-Vlaanderen. Daarbij gaat het met name om scholen van Elevantio, zoals u hier achter mij ziet. Wij gaan eens even met een aantal bestuurders van deze organisatie praten, want er schijnt niks van die zorgen nodig te zijn. Nou, het is goed dat we het erover kunnen hebben, want er leven blijkbaar misverstanden en ik ga daar graag over met u in gesprek. Er is heel veel onrust, want we hebben echt uit meerdere hoeken dit te horen gekregen, zowel van binnen scholen als van ouders als van buitenaf. Dus er moet ergens iets zijn waardoor deze onrust naar buiten komt. Ja, want er zijn vragen gesteld in de gemeenteraad van Terneuzen over mogelijke bezuinigingen. Daar weet u eigenlijk niks van. Nou, het is zo, de scholen van Elevantio en Elevantio zelf zijn financieel erg gezond. Dus er is geen sprake van bezuinigingen bij Elevantio. Nou, ik denk dat geld wel een onderdeel is van deze angst. We weten natuurlijk dat landelijk gaan daar ook bepaalde gelden, stoppen bepaalde subsidies. Dus er is logisch dat daar dat daarop geminderd wordt, hè, dat er bezuinigd gaat worden. Maar in zulke grote getalen waarbij de kwaliteit ook minder wordt van het onderwijs, daar maken we ons wel echt zorgen over. Ja. Nee, wij zijn heel tevreden over de onderwijskwaliteit. Als wij kijken naar de energie die er op scholen is en de verantwoordelijkheid die de teams nemen om sterker te worden. We zien teams en directeuren die zich professionaliseren. We hebben volop het vertrouwen van de onderwijsinspectie, die aangeeft dat de onderwijskwaliteit en de kwaliteitscultuur goed is. Dan zijn wij daar alleen maar tevreden mee. Dan willen we het nog steeds beter. Maar de onderwijskwaliteit staat niet onder druk en daar gaan wij ook de komende jaren gewoon mee vooruit. Deze komende jaren wordt ook het inclusief onderwijs ingevoerd, waarbij het idee is dat zowel leerlingen met als zonder beperkingen of ontwikkelingsachterstanden naar dezelfde school gaan. Ook daar zijn zorgen over. Met het inclusief onderwijs wat er aankomen gaat, moeten we steeds meer voorzien voor alle leerlingen op dezelfde locatie. En als er dan niet een stevig iemand daar staat die zorg kan dragen, zou ik me als ouder zorgen maken over mijn kind. En dat vraagt grote aanpassingen. En als de klas dan heel groot is, dan kost dat een docent ontzettend veel. De leraren van de gespecialiseerde scholen waar ik dan bij werk, die staan daar zeker voor open. Die zijn daar ook eigenlijk heel erg op gericht van welk kind kan welke ontwikkeling doormaken en waar kunnen we successen behalen. En de leraren van de reguliere scholen, daar begint het ook meer en meer uit te werken. Dat we dus ook op zoek gaan naar hoe kunnen we dat daar ook voor elkaar krijgen, dat zij die kinderen ook in de klas kunnen houden. Nee, dat denk ik niet. En ik denk dat een docent alleen voor de klas, dat ook dan niet meer haalbaar gaat zijn. Ja, dan zouden we dus juist moeten opschalen eigenlijk. Ja, ik denk van wel. Ja. Het tegenovergestelde gaat gebeuren. Tot nu toe gaan we bezuinigen en wordt alleen maar minder. Ja. Ik snap wel waar die onrust vandaan komt, want alles wat nieuw is en wat iets anders vraagt, geeft natuurlijk een stukje onrust. Maar we zien wel dat er bereidheid is en je vraagt iets van een verandering. Ja. En dat geeft spanning en onrust. Maar wij staan, want wat er nu al gebeurt, er gebeuren al heel veel mooie dingen in samenwerking. We zien dat als een hele grote kans om dat nog meer te doen. Ja. Maar wat vooral belangrijk is dat die medewerker bij Elevantio zich gesteund voelt en dat wij een goede werkgever voor hen zijn. En daar doen we van alles voor. Ja, en nogmaals, dat willen jullie ook in de toekomst nog blijven. Niemand hoeft te vrezen voor zijn baan. Nee, niemand hoeft te vrezen voor zijn baan en dat gaat ook in de toekomst niet zo zijn. Elevantio gaat ook de komende jaren nieuwe mensen aantrekken.